We krijgen zo'n 1000 meldingen per week binnen van ondernemers die een bericht van ons hebben gekregen waarvan ze dus niet zeker weten of die van ons afkomstig is. En daarnaast hebben we zo'n 50 meldingen per week van ondernemers die op een link hebben geklikt of gegevens hebben gedeeld. 1 op de 5 ondernemers is de dupe van een cyberincident. Wat kun jij doen om jouw onderneming te beschermen? Getroffen door grootschalige spoofingmails deelt KVK-medewerker Astrid haar ervaring. Ik ben Astrid Feitsma, werkzaam bij KVK in het team Veilig Zeker Zaken doen. En wij helpen ondernemers met informatie over het wapenen tegen cybercrime. Maar we zijn een paar maanden geleden zelf ook slachtoffer geworden van e-mailspoofing. En dat betekent in de praktijk dat er een oplichter actief is, of misschien ook wel meerdere. En die verstuurt in naam van KVK phishingberichten naar ondernemers en particulieren. En het lijkt alsof die mails afkomstig zijn van KVK, maar dat zijn ze niet. En dat heeft tot gevolg dat ondernemers huiverig zijn om onze mails te openen, omdat ze niet zeker weten of die van ons afkomstig zijn. En dat is lastig, want zo kunnen wij de ondernemers niet meer bereiken. Iedereen kan een envelop in een brievenbus stoppen met erop een sticker van bijvoorbeeld de KVK. Dan is het aan jou als ontvanger om goed na te denken van klopt het nou wel dat die envelop echt van de KVK afkomstig is. Maar de verzender die kan eigenlijk iedereen nadoen die wil. Ik ben Erik Remmelswaal, ik ben een van de oprichters en algemeen directeur van Zolder BV. En wij doen Applied Security Research. We doen veel onderzoek naar hoe cyberaanvallers zich gedragen en adviseren daarmee organisaties zich te beschermen. De cyberaanvallers of criminelen maken misbruik van de mogelijkheid van spoofing door meestal grote betrouwbare organisaties na te bootsen in de e-mailberichten die zij sturen. En jou als slachtoffer dan te misleiden om ergens gegevens in te vullen of een betaling uit te voeren. Vanuit KVK waarschuwen en informeren we ondernemers, maar ook particulieren, dat er valse mails in omloop zijn. Dat doen we door middel van onze website. We hebben banners en we plaatsen het ook in artikelen. Een valse KVK-mail herken je aan tijdsdruk, een probleem schetsen, paniek veroorzaken en een snelle oplossing. En dan moet je bijvoorbeeld denken aan een mail waarin staat dat je persoonsgegevens moet controleren. En als je dat niet binnen een uur doet, dan krijg je een boete. En wij dreigen nooit met dat soort zaken, dus dan kun je eigenlijk vermoeden dat het niet van ons afkomstig is. Dus als ondernemer betekent het dat je eigenlijk ook op 2 stoelen zit. Je bent tegelijkertijd een verzender af en toe van informatie. Aanvallers kunnen dus proberen om een e-maildomein eigenlijk na te bootsen. Maar ze kunnen ook proberen om te e-mailen vanuit een domein wat net lijkt op kvk.nl. Meestal kan je internetprovider je daar goed bij helpen. Maar je bent ook ontvanger van e-mail. En wat je dus eigenlijk wilt is dat je e-mailserver die de e-mail van de hele wereld ontvangt, dat die controleert of dat wel vanaf legitieme e-mailadressen komt. En zo niet, dat ofwel helemaal weggooit of in een junkmailfolder zit of misschien van een label voorziet voor de ontvangers. Maar het allerbelangrijkste is van wees alert. Klik niet op links, vul geen gegevens in op websites die je niet vertrouwt. En als je twijfel hebt over een bericht, bel gewoon de afzender, want dan weet je zeker of het inderdaad de bedoeling was dat je het bericht wordt ontvangen. Nou, en wat ons als KVK kan overkomen, dat kan iedere ondernemer overkomen. Dus wees ook als ondernemer alert dat jouw bedrijf niet gespoefd wordt. Wat kan jij doen om cybercriminelen buiten de deur te houden? Vroeg of laat krijgen we allemaal met spoofing te maken. En het is erg moeilijk je ertegen te wapenen. Wees daarom waakzaam. Krijg je een twijfelachtige e-mail van een vertrouwde organisatie of bekende? Dubbelcheck dit dan even bij de afzender. Wees altijd alert bij e-mails met links. Vermijd het klikken op links en e-mails door zelf naar de betreffende website te gaan. Belangrijke e-mails van instanties waar je zaken mee doet bevatten in ieder geval je voornaam, achternaam of een bekend klantnummer. Zo niet, dan kan dat duiden op e-mailspoofing. Wees tot slot kritisch bij het openen van bijlagen. Meer tips en informatie over cybersecurity? Ga naar kvk.nl/cyber of digitaltrustcenter.nl.